Zwarte Piet. Zwarte Piet is lief. Kent u die uitdrukking? Zwarte Piet is lief. Mijn vrouw Geurt, die zei het vanmorgen. Terwijl ik in de krant las dat er in Nederland een recessie dreigt. Maar dat het ook wel weer mee zal vallen. Dat Nederland het goed doet, maar de burger somber blijft. Dat de VVD ineens voor weigerambtenaren is. En dat Mauro in Angola helemaal niemand kent. Ik las het allemaal en mijn vrouw Geurtie, mijn lieve vrouw Geurtie, zei plotsklaps: ach, Eppe, wat is Zwarte Piet toch lief, hè? En ineens, dames en heren, herinnerde ik me dat ik als kind altijd verliefd was op Zwarte Piet. Oh, terwijl ik dus een hetero ben, en wat voor een jongen, vond ik die Zwarte Piet altijd een lekker geil, zoals moderne mensen dat tegenwoordig zeggen. Een lekker geil ding, die Zwarte Piet. En Sinterklaas vond ik een strenge oude man. In Zwarte Piet zag ik dynamiek, liefde, seks en toekomst. Ja, en in de donkere decembermaand was Zwarte Piet echt mijn lichtpuntje. Oh, Zwarte Piet, als jij mijn vader zou zijn, wat zou ik dan gelukkig zijn? En mevrouw Geurtie, die had precies hetzelfde. Zij is zelfs nog een keer in blijde verwachting geraakt van een Zwarte Piet. Zwarte Piet is lief. En nu zijn er dan weer mensen die mijn jongensbeeld van liefde en hoop willen verwoesten door te zeggen dat Zwarte Piet eigenlijk een slaaf is en Sinterklaas een racist. Dames en heren, waarom zijn er elk jaar weer mensen die een vrolijk kinderfeest willen uitroeien? Willen besmetten met hun onwerkelijke interpretaties? Je hebt tegenwoordig toch ook mensen die vinden dat je het sprookje Roodkapje en de grote boze wolf moet gaan verbieden. De grote boze wolf, want de grote boze wolf staat symbool voor een seriemoordenaar. Dat mag toch niet? En Roodkapje voor een kind met syndroom van Down. Dat sprookje moet je verbieden. Dames en heren, mensen die sprookjes en liefdevolle tradities gaan besmetten met hun abjecte invalshoeken, zijn een gevaar voor de maatschappij. Nou, dominee, is dat niet wat overdreven, zult u misschien zeggen? Ja, het is overdreven, maar wel een feit. Ik wens u een hele fijne Sinterklaas en een hele opwindende, lekkere, geile Piet en een aangenaam etensmaal met spekjes of wat ook erin. Dank u wel. Wat is Zwarte Piet lief?